I want to welcome everybody back. Ik wil iedereen welkom heten. I can't hear my translator. Ik kan mijn vertaler niet horen. Okay, I've swapped translator. Sorry about that. Ik verwisselde van vertaler, sorry daarvoor. So, in our last presentation, Dus in onze laatste presentatie we were discussing the question bespraken we de vraag over about Sabbath keeping het houden van de Sabbat and about our nature. en over onze natuur. Two vital components of our prophetic message. Twee vitale onderdelen van onze profetische boodschap. So, my understanding is it has always been Dus ik heb altijd begrepen dat het altijd zo was. that we will continue to keep Sabbath week after week through eternity. Dat we de Sabbat week na week zullen blijven houden, ook in de eeuwigheid. The Bible doesn't speak about the 1,000 years in heaven and how that operates. De Bijbel spreekt niet over de 1000 jaar in de hemel en hoe die tijd eruit ziet. Because obviously we're not here on this earth and we don't have the rotation of the earth around the sun, etc. Omdat we duidelijk niet hier op aarde zijn en de rotatie van de zon dan niet hebben enzovoorts. But there's no indication that we will stop keeping Sabbath then. Maar er is geen aanwijzing dat we zullen stoppen met het houden van de Sabbat. So putting that aside, Dat even terzijde. we spoke about whether or not we are going to be real human beings in eternity. We hebben het erover gehad of we dan ook echte menselijke wezens zullen zijn in de eeuwigheid. Questioner asked, are we going to stop being humans De vraagsteller stelde de vraag of we dan zouden stoppen met het mens zijn. in the questioner's words, In de woorden van de vraagsteller. because we become fully God's counterparts. Omdat we volledig Gods tegenhangers zullen zijn. And in this presentation, in this study, we have not defined the word counterpart. En het woord tegenhanger, ja, counterpart, hebben we nog niet echt helemaal besproken, dit concept. But it's a concept that I have discussed in the past and we all have a working knowledge of. Maar het is wel een concept dat we in het verleden hebben besproken en daar hebben we allemaal een goede kennis van. And it can have various connotations depending upon the context or the point that a person wants to make. Het kan verschillende betekenissen hebben afhankelijk van de context of het punt dat de persoon wil maken. It has this idea of completeness. Het heeft het idee van volledigheid. And it's used in that context in the framework of the creation of humanity. En het wordt in die context gebruikt in het kader van schepping van de mensheid. In the book of Genesis, when those two beings are created, In het boek Genesis, wanneer deze twee wezens worden gemaakt, they become counterparts of one another. worden ze counterparts, tegenhangers van elkaar. But our focus in the last study was about us and God. Maar onze focus in de laatste studie lag op ons en op God. Discussing our relationship with the Godhead. En onze I hope relatie you met were able God. to look through the Bible verses and the Spirit of Prophecy quotes. En ik hoop dat we door de quotes en de Bijbelversen, either during the presentation or during the break that followed, dat we de Bijbelversen en de quotes van de Geest der Profetie hebben kunnen kijken. there are many passages that deal with this subject, particularly
in the spirit of prophecy. Er zijn veel passages die over dit onderwerp gaan en vooral in de geest der profetie. Especially in the work of Jones and Wagner. En in het bijzonder ook het werk van Jones en Wagner. And we know that this is important. En we weten dat dit belangrijk is. In the passage that we were focusing upon, In het gedeelte wat we 2 Peter behandelden 1:4, in 2 Petrus 1 vers 4, it talks about this promise. Wordt er gesproken over de belofte. But we all know in the framework of Jones and Wagner's writings, Maar we weten allemaal dat in het raamwerk waarin in het kader van Jones en Wagner terminology such as righteousness by faith or justification by faith is used. Termen zoals rechtvaardiging door geloof of rechtvaardiging door And the geloof. reason why this becomes significant, En de reden waarom dit dan van belang is, why these two subjects are related, waarom deze twee onderwerpen gerelateerd zijn, the two subjects being the Sabbath aan de twee onderwerpen van Sabbat and the ministry and mission of those two men, en de bediening, de missie van die twee mannen, is because Ellen White ties them together. omdat Ellen White ze aan elkaar verbindt. I hope you all recall, Ik hoop dat jullie allemaal kunnen in oproepen, case you've forgotten, in het geval dat het eventueel bent vergeten, I'll give you just one reference. geef ik jullie een referentie. This is taken from the book Evangelism, page 190, paragraph 3. It's on the forum. Dit wordt genomen uit het boek Evangelisatie, pagina 190, paragraaf 3. I haven't developed this thought in the recent past, Ik heb deze gedachte niet ontwikkeld in de recente verleden, but we spoke about Ellen White's writings in the book Early Writings. maar we spraken over eerste geschriften in het boek Eerste When she Geschriften, speaks about the sins of Babylon. waar ze dan ook spreekt over de zonde van Babylon. And the way I, if not phrased it, the way I intimated, De manier waarop ik deze schijnbare spanning, this apparent tension, or maybe you might consider a discrepancy, ik weet niet precies meer hoe hij het geformuleerd heeft, maar het gaat over een spanning tussen, je zou het een between discrepantie kunnen God's noemen, handwriting, tussen het handschrift van God, the chart, de kaart, and the law of the land, en de wet van het land. what was happening in society at that time. En wat was aan de hand in... Is the subject about the Sabbath, or is it about slavery? En wat is er aan de hand in de samenleving, in de tijd waar zich dit afspeelt? Gaat het So over we left Sabbat of that slavernij? study there, and I didn't take the opportunity or the time to develop it further. En we lieten het onderzoek daar en ik nam dan de kans niet of de tijd om het dan verder te ontwikkelen. And I'm not planning to do that now, En ik ben ook niet van plan om dat dan nu te doen. but what I do want to do, Maar wat ik wel wil doen, without giving context, zonder context te geven, is to tie the two portions of this singular question together. om de twee delen van deze enkelvoudige vraag met elkaar te verbinden. The Sabbath Aan de ene kant de Sabbat and our human nature, en aan de andere kant onze menselijke natuur. because it's
The question was by one person, Omdat het een vraag was uit één persoon. and this dual question has been asked many times before. En deze dubbele vraag is al veel vaker gesteld. And the classic place that we find this question asked and addressed En de klassieke plaats waar we deze vraag the vaak context gesteld that I vinden. given to you is in 1890. En de context die we hebben gegeven is 1890. So there may be a jump of logic, but for the purposes of this study, this conversation, I'm going to assert the following. Maar voor deze studie ga ik het volgende doen. That means I'm going to state as a fact the following. Dat betekent dat ik het als een feit wil. The message of the third angel, De boodschap van de derde engel, whoever the angel wie is die engel ook is directly connected to the Sunday law test. is direct verbonden met de zondagswet-test. It's directly connected to the subject of the Sabbath. Het is direct verbonden met het onderwerp van de Sabbat. In 1890, everybody knows that. In 1890 weet iedereen dat. In this movement, we used to believe that. In deze beweging geloofden we dat. And I'm not sure what we think nowadays about this issue. Maar ik ben me niet zeker hoe we nu tegenwoordig over dit punt denken. But I'm not making that point. Maar dat punt maak ik nu niet. I'm confining it to the question. Ik beperk me nu tot de vraag over de Sabbat. Sabbath and nature. And when I say nature, I mean of humans. De Sabbat en de natuur. Wanneer ik natuur zeg, bedoel ik de natuur van de mens. So either you remember it as Sabbath and nature or Sabbath and humanity. Dus je herinnert je het als of Sabbat en de natuur of Sabbat en de mensheid. And this question, the same question, is asked in 1890 and answered. En deze vraag wordt ook gesteld in 1890 en And I'm verder. suggesting En at a surface level, het wordt dan ook beantwoord en ik suggereer. you need to be oppervlakkig. able to connect this issue right back 40 years earlier to 1850. En we moeten dit ook 40 jaar eerder verbinden met 1850. And if you prefer, we could go back to the phrase that we used, the 1888 message. En we kunnen ook, als je dat zou willen, teruggaan naar de zin die we in And clock back 40 years, in 1888 boodschap. which brings you to 1848, En dat als we vanuit daar 40 jaar teruggaan, brengt het ons in which is a pivotal 1848. year in the history of Dat Adventism. is een cruciaal jaar in de geschiedenis van het Adventisme. And the world, En die van de wereld. because of the turmoil that was occurring in Europe. Want er was veel onrust gaande in Europa. And there are plenty of studies online that have been done by teachers in this movement that describe and discuss that history. En er zijn genoeg onderzoeken online die dit beschrijven. Wat er dan gaande is in die geschiedenis. But what I want us to see, Maar wat ik wil dat we zien, the question that's related to the message of Jones and Wagner, de vraag dat met betrekking op de boodschap van is Jones en tied Wagner, back to the history of 1848 and 1850. verbonden met de geschiedenis van 1848 en 1850. And the wilderness period through which the church travels in the intervening period. En ook de
dan is de kerk in een wildernisperiode en die reist daar doorheen. We know that Israel goes through the wilderness for 40 We years. weten ook dat het letterlijke oude Israël 40 jaar door de woestijn heeft getrokken. So you have a beginning and an ending. Dus er was een begin en een einde. And we might put that on a line, We kunnen dat op een lijn zetten, but we can also put it as a circle, maar we kunnen ook een cirkel omheen trekken. because the issues at the beginning become the issues at the end. Omdat de kwesties aan het begin ook de kwesties aan het einde zijn. And this is line upon line methodology, as we all know. En dit is lijn op lijn methode, zoals we dat allemaal weten. So Ellen White's not going to use the phrase, and the questioner's not going to use the term Sabbath. Dus Ellen White gaat de term Sabbat niet gebruiken en de vraagsteller ook niet. Or Sunday. Zondag. They're going to call it the third angel's We message. gaan het de derde Engelse boodschap noemen. This is a surface discussion. Dit is een oppervlakte discussie. These are superficial definitions. Het zijn definities die erg oppervlakkig There is zijn. much more depth to this Er subject. zit in dit onderwerp veel meer diepgang. But simply stated, I'm saying the third angel's message is the message of the Sunday law, Maar eenvoudig gezegd zeg ik dat de boodschap van de derde engel de boodschap is van de zondagswet. or it's a code word for Sabbath keeping, Of het is een codewoord voor het houden van de Sabbat. the Sabbath test. Test van de Sabbat. Because it's not a Sunday law test, it's a Sabbath Want het test. is geen zondagswet test, het is een Sabbat test. And the word verity En het woord simply means truth. waarachtigheid betekent gewoon waarheid. The truthfulness of what this statement means. Het waarheidsgehalte, de waarheid van wat deze uitspraak betekent. Of what this concept or idea is. Wat dit concept of dit idee dan is. So they can become synonymous terms. Synonymous means you can exchange them. Dus het zijn synoniemen geworden. En als het synoniem is, betekent dat je het kunt ruilen voor So the elkaar. question that's being asked Je kan de woorden uitwisselen. Dus de vraag die wordt gesteld is that at the beginning of our 40-year wilderness wandering, is dat aan het begin van onze 40-jarige wildernisreis door de woestijn, we were very clear about what the issue was. waren we heel duidelijk over wat de kwestie was. Today, Vandaag the we view that beginning journey quite differently. we vinden het begin van de reis nogal So the anders. we in 1890 Dus de wij in 1890 today becomes the them. wordt vandaag de hen. Because we've come to a place where we separate ourselves from their ideology, even perhaps their methodology. Omdat we op een punt zijn gekomen waar we ons afscheiden van hun ideologie. Zelfs misschien hun methodologie. But as a prophet of God, Maar als een profeet van God Ellen White sees her responsibility ziet Ellen White haar verantwoordelijkheid. to remind people of a truth. Ziet Ellen White haar verantwoordelijkheid om mensen te herinneren aan de waarheid. To tie these two things together. Om deze twee dingen samen te brengen.
Then, as now, Toen, zoals ook nu, as the questioner asked, zoals de vragensteller stelt, we still like to separate what God has joined together. zijn we nog steeds aan het scheiden wat God heeft samengevoegd. So, Ellen White is going to say, Dus Ellen White gaat zeggen, the message of the Sabbath of the third angel de boodschap van de Sabbat van de derde engel is this, we'll describe what the this is, in truthfulness. is dit in waarheid. Because people don't see it Omdat mensen het niet zien when they've come to the end of their journey. als ze aan het einde van hun reis zijn gekomen. And the implication is, En het gevolg daarvan is, they should have seen it at the beginning. ze hadden het eigenlijk van het begin al moeten zien. Because when she responds to the question, Want als zij reageert op de vraagsteller, she's going to infer, she's going to imply, dan gaat ze of course, impliceren. how comes you didn't know that? En dan zegt ze natuurlijk, En hoe her komt het dat je het answer- niet wist? The way she gives it En haar antwoord, de manier waarop ze dat geeft, is not stating something new. She states it as a repetition of a reality. is niet dat ze iets nieuws stelt, maar het is een herhaling van iets, van een werkelijkheid. That she has known about, Wat zij daarvoor al had gekend, that she has expected, wat zij al had verwacht. and therefore has come as no surprise to her. En daarom kwam het voor haar niet als een verrassing. Several have written to me Verschillende mensen hebben mij geschreven asking en stelden de vraag if the message of justification by faith of de boodschap van rechtvaardigheid door het geloof is the Sabbath message, is de Sabbatboodschap, is the third angel's message. is de derde engelsboodschap. She tells people Ze vertelt de mensen in this in magazine, dit tijdschrift, I've answered those people in the following way. ik heb de mensen geantwoord op de volgende manier. Yes, Ja, the subject or the message of justification by faith het antwoord, of het onderwerp van gerechtvaardigheid door het geloof, is the third angel's message in verity. is de derde engelsboodschap in waarheid. The subject of justification by faith Het onderwerp van de rechtvaardiging door het geloof is, it's not related to, is niet gerelateerd aan, it's not connected to. het is niet verbonden aan. There are not two institutions that need to be restored. Er zijn geen twee instellingen die moeten worden hersteld. It is the Sabbath message in truth. Het is de Sabbatboodschap in waarheid. They have always been the same issue. Ze zijn altijd hetzelfde onderwerp geweest. The same subject. Hetzelfde onderwerp, The Sabbath, de Sabbat, yesterday, gisteren, today, vandaag and tomorrow, en morgen. is as real, is as necessary Het is zo echt en zo noodzakelijk as our humanity. als onze mensheid. If you take one away, Als je één wegneemt, you destroy the other. vernietig je daarmee de ander. If you compromise one, Als je op één een compromis sluit,
I don't say if you compromise in one, I say if you compromise one. Ik zeg niet dat je in een compromis sluit, maar als je één compromis You sluit, destroy the other. dan vernietig je de ander. John says Johannes zegt, that there are many liars that walk upon the earth. Johannes zegt dat er vele leugenaars rondlopen op de aarde. Claiming that they love God Beweren dat ze God lief hebben. and the only God that exists, En de enige God die bestaat, the only one that we know about, de enige die we kennen, the only connection point that we have with God, de enige verbinding die we hebben met God, except for those few people during that 3.5 year history, behalve die paar mensen tijdens de 3,5 jaar geschiedenis, is the God that created the Sabbath. is de God die de Sabbat heeft gemaakt. And John says, Johannes zegt, if you don't love your fellow humans, als jij niet van je medemensen houdt, whilst claiming to have a connection to the Sabbath God, terwijl ze beweren een band te hebben met de God van de Sabbat, because that's the only reality that we have to connect ourselves to God, want dat is de enige realiteit waarmee wij ons kunnen verbinden met God, then you're a liar. dan ben je een leugenaar. Peter does this. Peter doet dit, Petrus, Jones does this. Jones doet dit, Wagner does this. Wagner doet dit, Ellen White does this. Ellen White doet dit, John does this. en Johannes doet dit, The first John does this. en de eerste Johannes doet het, And Moses ties this together in the book of Genesis. en Mozes verbindt het met elkaar in het boek van Genesis. By now you can see En inmiddels this kan je is nu in zien fact a common theme through the plan of salvation. dat dit feitelijk een gemeenschappelijk thema is door het hele plan van verlossing heen. It caught people by surprise Het overviel mensen als een soort verrassing, onverwacht, over 130 years ago. meer dan 130 Ellen jaar White geleden. answered their question succinctly, directly. En ik beantwoord hun vraag kort en bondig. And yet we're still asking the same question today. En toch stellen mensen deze vraag vandaag weer. We have been constrained We zijn in beperkt how we are supposed to relate and deal with one another. We zijn beperkt in hoe we geacht worden met elkaar om te gaan. You can't separate that Je kan dat niet loszien from how we're supposed to deal with and relate to God. van hoe we geacht worden om te gaan met God. And the eminent opportunity that we have to relate and communicate with God En de belangrijke kans die we hebben om te communiceren, in relatie te staan met God, is in, during, and through the Sabbath. In, during, and through the Sabbath. dat is door in en tijdens en door de Sabbat met God verbonden And te this zijn. seems to be a reality that we have lost, a vision that we no longer seem to comprehend. En dit is een realiteit dat we eigenlijk een soort van zijn kwijtgeraakt, die we niet langer hebben. So, when we compare the verses and the passages that we have been discussing, Dus als we de versen met elkaar vergelijken, de passages die we hebben besproken, and we can tie the Sabbath
our divinity and our humanity all together, En we de Sabbat, onze goddelijkheid en onze menselijkheid allemaal samen met elkaar verbinden. if at least some of us, if not all of us, Tenminste een aantal van ons, zowel niet allemaal, have swallowed the red pill, de rode pil hebben genomen. then we should understand Dan moeten wij begrijpen how to navigate through our current history. hoe we moeten navigeren door onze huidige geschiedenis. So when we speak explicitly, clearly Dus als wij expliciet spreken about a change in the test, over een verandering in de test, we need to be careful moeten we oppassen that we don't undo and throw away the Sabbath, dat we niet de Sabbat weggooien, vernietigen. because in doing so, Want door dat te doen, we end up dismantling and throwing away gooien we eigenlijk onze erfenis weg. our inheritance. Not just our future inheritance, but the gift that we have actually been given today. En dat is niet iets wat we alleen maar voor de toekomst hebben gekregen, maar ook juist hetgeen wat we voor vandaag de dag To be hebben. partakers of the divine nature. Dat we deel kunnen hebben aan de goddelijke natuur. And as we should have expected, En zoals we zouden moeten hebben right verwacht, on time, precies op tijd, this promise, deze belofte, its prophetic fulfillment, de profetische vervulling, its political fulfillment, de politieke vervulling, not its personal one, niet de persoonlijke, happened at the correct time. gebeurde precies op het juiste tijd. At the midnight cry, Bij de middernachtse roep, where it should have been, waar het ook had moeten zijn. where we were offered Waar not to throw away the Sabbath, wij het aanbod kregen om niet de Sabbat weg te gooien, maar but we were offered ons werd aangeboden to understand our own om humanity, onze eigen mensheid which today we call te leren begrijpen, die we tegenwoordig the test of equality. de test van gelijkheid noemen. Sometimes we use other terms, Soms gebruiken we andere termen hiervoor, but they all coalesce around this subject maar ze komen allemaal rond hetzelfde onderwerp, that relates to our humanity. dat betrekking heeft op onze menselijkheid. Now, I hope that we all understand Dus ik hoop dat we that, begrijpen if I can say it this way, the test, dat, als ik het zo mag zeggen, de test, call it the great test if you want, noem het de grote test als je zou willen, call it the life and death message if you prefer, noem het de boodschap van leven en dood als je het zo wil noemen, is not static. het is niet statisch. The principles don't change. De principes die veranderen niet. The conditions are invariable. De voorwaarden zijn onveranderlijk. But the test changes. Maar de test, die verandert. Now, a subject that we have not spoken about, I have not spoken Een about, onderwerp waar ik nog niet over heb gesproken. and I don't intend to speak about it now, Ik ben ook niet van plan om daar nu het over te hebben. but I will, sooner or Maar later, vroeg of laat zal ik dat doen.
relates to the great test. heeft betrekking met de grote test. Because if I were to ask you, what is the great test? Want als ik je vraag, wat is de grote test? You shouldn't be able to answer me. Dan zou je die eigenlijk niet kunnen beantwoorden. You should respond with your own question, Je zou dan moeten reageren met je eigen vraag. which is, Wat natuurlijk is, it depends het hangt af. on what history you're talking about. Het hangt af van over welke geschiedenis je het hebt. Give the history, give the context. Geef de geschiedenis, geef ook de context. I'll tell you the great test. Dan zal ik je de grote test geven. So if we go back to the very beginning Dus als we helemaal naar het begin teruggaan and we look at things at a very superficial en level, we kijken weer erg oppervlakkig, as we're apt to do, zoals as we often do, we ook geneigd zijn vaak te doen. our simplistic version Onze simplistische was versie you just keep the seventh day Sabbath and whatever the pressure is, you hold on and you'll be saved. was dan, ja, hou gewoon de zevende dag, de Sabbat, wat er ook gebeurt, en dan ben je gered. I won't say it's childish, Ik wil niet zeggen dat dat kinderachtig, kinderlijk is, but I think it's fair to say it's naive and immature. maar ik denk wel dat het eerlijk is om te zeggen dat het naïef is en onvolwassen. And I don't mean that in an insulting way. Ik bedoel dat zeker niet op een beledigende manier. So if we go back to the Genesis story, Dus als we teruggaan naar het geschiedenis, of het Genesis verhaal, and we consider the great test, en we kijken daar naar de grote test, seems to me dan lijkt het voor mij that the great test is about what you are allowed to eat and what you're not allowed to eat. dat de test daar gaat over wat je bent toegestaan om te And eten you of might want niet. to spiritualize it Je kan het misschien ook vergeestelijken and make it en het complicated dan wat and nuanced. ingewikkelder maken en dan wat genuanceerder. Feel free to do that. Voel je ook vrij om dat te doen. But at its simple level, Maar op een eenvoudige niveau, the test was you can eat this thing and you're not allowed to eat that thing. is het beschreven dat je het een wel mag eten en het ander niet mag eten. Eat the wrong thing and you will die. Eet het verkeerde en dan zul je sterven. Now, the question that you need to ask yourself En de vraag die je jezelf moet stellen is that test the test that we are confronted with today? is die test de test waar we vandaag mee geconfronteerd worden. Because many of us think that it still is. Want velen van ons vandaag denken dat dat zo is. That you are going to be tested on what you eat and drink. Dat je getest zal worden op wat je eet en drinkt. And I'm suggesting that that's a subject that we'll discuss in the future. En ik stel voor dat dat een onderwerp is wat we zullen bespreken in de toekomst. And I don't think it's as straightforward as people imagine. En het is zeker niet zo vanzelfsprekend zoals mensen zich misschien voorstellen. So, understanding that the great test changes through history. Zo, dus nu begrijpen we dat de grote test door de geschiedenis heen ook verandert. At our loud cry, Bij onze luide roep, us as in the priests, ons als zijnde de priesters, when we look at the cry that happened at midnight, als we kijken naar de luide roep die bij we middernacht, can see how the great test was refined and defined. dan kunnen we zien hoe de grote test werd gedefinieerd, werd verfijnd. And it was only a year or so before, En dat is nog maar een jaar of zo daarvoor, if you're willing to see it this als je way, bereid bent om het op die manier te zien,
that the subject of our humanity was brought to the forefront in our movement. Dat het onderwerp van onze menselijkheid op de voorgrond werd gebracht in onze beweging. Because at least in my mind, Want tenminste in mijn our humanity, its connection to divinity, omdat ik tenminste denk dat onze menselijkheid in verband met goddelijkheid, the very subjects of the nature of humanity, de onderwerpen van de aard van de mensheid, are all spheres or facets of the same subject. de natuur van de mens, dat zijn allemaal facetten van What today we call equality or radical feminism. zijn allemaal onderdelen, facetten, sferen van hetzelfde onderwerp wat we nu So gelijkheid noemen. when Peter speaks about the lust that is in the world, Dus als Petrus spreekt over de lust die in de wereld is, this corruption deze corruptie, that occurs through forbidden desires, die optreedt door verboden lusten, that corruption is both at a social and individual level. dan wordt die corruptie wordt zowel sociaal als op individueel niveau gezien. And in Daniel 11 verse 41, En in Daniel 11 vers 41, during the Sunday law history, tijdens de zondagswetgeschiedenis, speaks about a group of people that escape. wordt er over een groep mensen gesproken die ontsnappen. It doesn't say escape the world. Er staat niet bij dat die mensen de wereld ontsnappen. It says escapes the servitude and restrictions imposed upon them Ze ontsnappen de beperkingen, de soort slavernij die hen werd opgelegd by the ideology, door de ideologie. we might call it the culture, We zouden het cultuur kunnen noemen, or the religion of the of world, de religie van de wereld, which is personified in those passages die as the king of the north. die in de persoon van de koning van het noorden naar voren wordt gebracht. So, in the context of our current understanding of the great test, Dus in de context van onze huidige begrip van de grote test, what is the corruption wat is dan die corruptie that has permeated the world and the church die de wereld heeft doordrongen en de kerk ook, through these forbidden desires? door deze verboden begeerten, What I want to suggest, die verlangens. Wat ik wil suggereren, it's this idea of a patriarchal system. het is het idee van het patriarchale systeem. Patriarchy has corrupted the world. Het patriarchaat heeft de wereld And the way it does that aangetast, corrupt gemaakt. En de manier hoe dat is by gebeurt, creating in the hearts and minds of individuals en dat gebeurt door in de harten, in de hoofden van individuen, the desire to think and live in de harten het verlangen om te denken, te leven, to relate to others, om met anderen om te gaan, to even relate to the world om te gaan met de wereld, zich in te a verhouden way met de that wereld, is forbidden, op een manier die door God is verboden. in a way that stands in opposition to the divinity of God. Op een manier die in strijd is met de goddelijkheid van God. So when we speak about radical feminism, which is a secular term, Als wij het hebben over radicaal feminisme, wat een seculaire term is,
when we speak about equality, Als we het hebben over gelijkheid, what we're really doing wat we eigenlijk aan het doen zijn, is using secular terminology is deze seculiere termen te gebruiken to describe a religious concept. om een religieus concept te beschrijven. Because before we began to use these secular terms, we used religious terms. Want voordat we deze seculiere termen begonnen te gebruiken, gebruikten we religieuze termen. As we're doing today. Zoals we vandaag doen. And what I want us to see, en wat ik wil dat we zien, is whether you ask Daniel, is of je het nou aan Daniel vraagt, Jones, Wagner or White, Jones, aan Wagner of aan Ellen White, John or Peter, of aan Johannes of aan Petrus. And I can't remember if I said Daniel or not, but Daniel. Maar natuurlijk ook Daniel, dat had ik waarschijnlijk al gezegd. They're all saying the same thing. Ze zeggen allemaal hetzelfde. And they're all using different phraseology or terminology. En ze gebruiken allemaal verschillende woorden ervoor, verschillende termen. To describe the experience that we are required to have. Om de ervaring te beschrijven die wij zouden moeten hebben. They use, if I can say it this way, biblical terminology. Ze gebruiken, zoals ik het zo mag zeggen, bijbelse termen. And we use secular terminology. En wij gebruiken seculiere termen. To describe the same experience. Om diezelfde ervaring te beschrijven. So I've asked in the past. Dus in het verleden heb ik gevraagd. Tell me what you think a radical feminist organization or a radical feminist individual would think, how they would operate. Heb ik gevraagd wat jij ervan denkt dat hoe een radicale feministische organisatie of individu zou denken hoe ze zouden moeten functioneren op een goede manier. Well, the first thing they need to do. Het eerste wat ze zouden moeten doen. Is accept these exceeding great and precious promises. Is deze buitengewoon grote en kostbare belofte, dat ze daarop moeten letten. Take heed of the great cry. Let op de grote roep, de grote Because that schreeuw. cry explains the lust that we have been engaging in. Omdat die schreeuw of de lust waarmee we ons hebben ingelaten, die verlangens. These desires which are forbidden. Daar hebben we mee ons ingelaten en het is forbidden verboden. To control other humans. Want het is verboden om andere mensen te controleren. In thought. In gedachten. In word. In onze woorden. Or in action. Of in onze handelingen. And the thing is. En het ding is. This is not will worship. Dit is niet het aanbidden van de wil. You can't force yourself to live this way. Je kan jezelf niet dwingen om dit uit te leven. The only way you can truly experience radical feminism. De enige echte ware manier hoe je radicale feminisme kan ervaren. I would suggest. Stel ik voor. Is not by observing human beings. Niet door mensen te gaan observeren. Not by reading articles. Niet door artikelen te gaan lezen. Not by studying books. Niet door boeken te bestuderen. All those things are good and necessary. Al die dingen zijn goed en ook nuttig. But the passage tells us. Maar de passage vertelt ons. It's only by partaking of the divine nature. Het is alleen door het deelnemen aan de goddelijke natuur. Because in an end time setting. Want that's what the test is. In de eindtijd. And that also defines what the lust is. En
bepaalt ook wat de and lust how we have is. become corrupted. En ook hoe we zo corrupt zijn We're geworden. not corrupted because we're building a tower, We zijn niet corrupt geworden omdat we aan een toren zijn begonnen te although bouwen. you see the same principles in that story Hoewel as we're experiencing today. je in dat verhaal wel dezelfde principes terugziet zoals wij ze vandaag de dag ervaren. Patriarchal system has corrupted us, Het patriarchale systeem heeft vandaag de dag ons each of us, ehm, in our own individual experiences, heeft ons beïnvloed en dat is bij ieder van ons, but also as a society, maar ook in de samenleving, culture, and religion. in de cultuur en in de religie. And the only way to escape this En de enige manier om dit te ontsnappen is by exchanging is door onze menselijkheid our humanity te ruilen for God's divinity. voor die van God, zijn goddelijkheid. It means we need to eat Dat betekent dat wij moeten eten in the terminology that we used to use back in the day, in de termen die we vroeger gebruikten. we need to eat the little book. We moeten het kleine boekje opeten. We need to partake. We moeten We deelnemen. need to share We moeten het delen. in the divine nature that's being offered to We us. moeten delen in de goddelijke natuur die ons wordt aangeboden. Which then helps us to better understand the experience that Ezekiel went through. Net als When God Ezekiel, offered to Ezekiel to eat of the little book that was handed to net him. als de ervaring van Ezekiel, toen God Ezekiel aanbood om te eten van het kleine boek dat hem werd overhandigd. It's not just about making him angry Het gaat er niet alleen om dat hij boos zou moeten worden and preaching a message of doom and gloom to a lost en people. dat hij dan een boodschap van onheil en somberheid en zo aan de mensen moet prediken. It was that, Dat was het, but it's much more. maar het is veel meer. It's the same principle as we have spoken about today. Het is hetzelfde principe waar we het vandaag over hebben gehad. It's the symbology Het is de of Ezekiel being offered symbolische to become a partaker of the divine nature. de symbolische ervaring die Ezekiel heeft om deel te worden van de goddelijke natuur. And when that happened, En wanneer dat dan gebeurde, when he ate, if we could say, the book of Daniel, toen hij het boek Daniel, zoals we dat kunnen zeggen, toen hij dat opat, it transformed him toen veranderde hij from desiring things that are forbidden Hij transformeerde van het verlangen van dingen die verboden zijn, to seeing and experiencing things as God views them. en dat ging dan over naar het zien en ervaren zoals God de dingen So when ziet. he begins to react and behave, Dus als hij begint te reageren en zich te gedragen, it's not as a human being, is het niet als een menselijk wezen, because now he has partaken of divinity. maar omdat hij nu goddelijkheid heeft aangedaan. And when we see his behavior, his experience, his thoughts, En als we zijn gedrag, zijn gedachten, zien, we know how God views the corruption of God's people. weten we nu hoe God de corruptie van Gods mensen ziet. Who had corrupted themselves through lust. Die zichzelf corrupt hebben gemaakt door
lust. not sex, not violence. Niet seks, niet geweld. It included them, Het omvat het wel. but they were not the real Maar issue. zij waren niet de echte kwestie. It was the control Het was de controle that comes along with the patriarchal system. die gepaard gaat. Het was de controle die gepaard gaat met het And patriarchaat. right there, thousands of years ago, Het patriarchale systeem. En het duizenden jaren gaat het al zo. that's what God wanted to show their people. Dat is wat God hun wil laten zien. Not just individually, but corporately. Niet alleen als individu, maar juist. If you go to the story of David or Solomon, Kijk naar de verhalen van David of Salomo. you see God trying to execute the same work. Dan zie je dat God hetzelfde probeert uit te voeren. Desiring the same goal. Werkende, verlangende naar hetzelfde doel. And I'm suggesting En ik stel voor that in order to pass the test today, dat om vandaag de dag te kunnen slagen, in order to view those stories om correctly, deze verhalen op een juiste manier te zien, contextually, in een context, sympathetically, ook sympathie ervoor te hebben. having sympathy for them and for God, Sympathie hebben voor hen, maar ook voor God. then you need to eat the little book, Dan moet je het kleine boekje eten. which is not just the book of Daniel. Wat natuurlijk niet alleen het boek van Daniel is. It encapsulates the whole of inspiration, Het omvat het geheel van inspiratie. so that we can become the people God designed us to be. Zodat wij de mensen kunnen worden waarvoor God ons heeft gemaakt, ontworpen. Let's pray. Laten we bidden. Hebu tuombe. Dear Lord, Lieve God, as we contemplate and meditate upon your word, terwijl wij nadenken, mediteren over uw woord, whether it's through one of your inspired prophets of het nou is door een van uw geïnspireerde profeten, or directly through the words of Jesus direct door de woorden van Jezus, or a secular journalist today, of een seculiere journalist van vandaag, help us to understand our work and our duty, help ons om ons werk en onze plicht te verstaan voor vandaag. that each of us Die ik en elk van ons will understand the sacred responsibility ook de heilige verantwoordelijkheid mogen begrijpen, of dividing your word of het uitleggen van uw woord correctly. op een juiste manier. For if we do not do that, Want als we dat niet doen, we will not only destroy ourselves, dan vernietigen we niet alleen onszelf, but if we are not careful, maar als we niet oppassen. we have it within our grasp We hebben het binnen handbereik. to destroy the plan of salvation. En dan zouden we het plan van Jezus' redding ook vernietigen. In Jesus' name. In Jezus' naam bidden we Amen. dat. Amen.